part 2 van de schilderij. Van het schilderij, zeg maar. Ik heb hem nu helemaal af. Ik laat hem heel even zien. Oké, 3, 2, 1, go. Tada! Oké, je kan niet heel goed zien dat de hond is kwaad lichaam, zeg maar. Dus dit moet je even niet zien. Maar dit is heel goed gelukt, deze vorm. Je kan het oortje goed zien. Hier zo ook het oortje. Neusje, oogjes en alles. Dus dit was het dan. Ik heb ook nog een kat, die laat ik nog wel even zien. Die heb ik nog niet geschilderd hoor. Tada! Nou, je kan het niet heel goed zien, maar dit is dan het hoofd met die oortjes en dingen. Maar dit is het. Dan kan je zo helemaal zo schilderen en alles. Deze heb ik nog niet gedaan. Die heb ik al wel gedaan. Het is dus zoals je ziet op nummertjes. Hier zie je allemaal nummertjes. Nou, die ga ik dan de volgende keer schilderen. Bye Curly!